Er is nogal wat om te dwaan. Het coronavaccin. De eerste zwaarmeewerkers in Friesland hadden deze week een prik kregen. Maar hoe zit het met de mensen in Noord-Friesland? Letten zij haast nek in eentje? Nee, ik denk het net. Nee, ik denk het net. Maar ik ben er nog net helemaal uit. Nee, ik ben er nog net. En waar zit die twijfel dan? Ja, omdat het alleen nog verder gewoon terug gaat. Het gaat alleen nog gewoon, daar mag je goed naar mondkapjes op haar. En ja, hoe lang wordt het al? Ja, dus ik wacht het nog even nog. Zodra ik aan de beurt ben, dan spuit erin. Ja? Ja. Daar heb je geen twijfel meer over. Nee, absoluut niet. Nee. Dan ben je, nou ja, daar ben ik meestal niet twijfel de wol op. Begrijp je dat? Ja, dat is ieder zijn eigen mening. Maar ja, ik zit een beetje met de gezondheid, dus nee, voor mij is het geen enkel probleem. Oh, wat waarde maar dan door dat even. Ja? Ja. Want wie maakt het er al weer over, of niet? Wat mij onbelangrijk is, zo gauw mogelijk. En daar heb je geen twijfel meer over. Nee. Nee, want dan kunnen we weer naar de oude kruis en we gaan naar de crew of dit en dat. Nee? Dan kun je de leuke dingen in het leven hebben doen. Ja, zo is het. Ja, waarom niet? Geen twijfel meer dus. Ik net meer. Als het al hier om die hindertjes wat er momenteel is, dan wordt het denk ik gewoon geen nemen. Misschien kan ik dom worden, maar als niks doet, ik zie een al om je heen momenteel die het ook hadden. Ik neem je naam, maar ik in de familie, dus nee. Dus jij bent er wel uit, ik laat me vaccineren. Oh, dat kan, ja, dan denk ik het wel. Ja. Ja, zeker. Ja, het is denk ik wel heel belangrijk dat wij ons vaccineren laten. Ik zit zelf in het onderwijs, dus ik denk dat het wel heel wichtig is om dat te doen. En twijfel je net meer? Ik ga nooit twijfelen. Ik denk dat ze dat heel goed uitzieken en dat gewoon maakt, denk ik. Laat jou je vaccineren als het straks een 4 is, of net? Ik denk er net dooruit. En wat twijfel je nog over? Ja. Bijkomende ziekten. Ja, dat ben ik wel van plan, ja. En waarom, had ik vreeg je mij? Nou, het is geen griep. En ik vind het wel belangrijk. Ik wil helemaal net ziek worden. Eerst net. Nee. En waarom net? Ik vertrouw het zaakje nog niet. Nee. En wanneer zoen je zeggen van, nou, misschien nou wel? Of blijven die twijfels wel ergens erbij? Ik denk dat die twijfels altijd blijven. Ja. Maar ik ben eigenlijk hartpatiënt, dus ik ben er heel huiverig voor. Ja. Maar dus dan geen vaccin? Nee, voor mij is het niet.